er een heel jaar aan gewerkt. Dus het belooft heel goed te worden. Daar is ze. Vooraleer te beginnen en de vragen op jullie af te vuren, ga ik nog eventjes een klein woordje zeggen. Jullie weten, wij zijn de Amnesty-groep van Mortsel. Dat is onze beweegreden om dat al 23 maanden in te richten, om de organisatie te kunnen steunen. Is ze nog nodig de dag van vandaag? Ja, ze is heel erg nodig. En wij hebben dit jaar, om het een beetje dichter bij ons allemaal, of bij jullie te brengen, hebben wij een klein verhaal rond iemand die in Mortsel woont. Ja, hier vlak bij ons. Dat is Sami. Kom maar even, Sami. Sami komt uit Egypte. Woont in Mortsel met vrouw en 3 kindjes. Heeft al heel wat meegemaakt in Egypte. Heeft daar 3 maanden in de gevangenis gezeten. Is dan gelukkig kunnen vrijkomen. En is dan naar ons land gekomen, maar heeft dus heel wat meegemaakt. Maar zijn broer en schoonbroer zitten reeds 4 jaar in een gevangenis in Egypte. Dat is een misdaad, zal ik zeggen, dat zij eigenlijk wilden werken aan wat zij vonden een beter Egypte, dat zij een ander Egypte wilden met een ander regime en dat mag niet in sommige landen. Hè. Je mag niet het oneens zijn met het bestuur. De omstandigheden daar zijn zwaar. Het ergste is dat die mensen eigenlijk geen ernstig proces krijgen. Helemaal geen. Hè. En dat is toch een van de kernpunten waar wij met Amnesty als groep tegen ageren, dat er altijd, overal, minstens de mensenrechten zouden moeten gerespecteerd worden en mensen een eerlijk proces zouden moeten kunnen krijgen. Sami heeft nog iemand meegebracht, Sabri, jij mag ook al komen. Sabri is net 4 maanden in ons land en hij heeft 28 maanden in de gevangenis gezeten, in dezelfde gevangenis als waar de broer en schoonbroer van Sami gezeten heeft. Dus, en 1 woordje ga ik nog zeggen, op sommige tafels ligt het nog, alleszins hebben we voor iedereen een brief. Wij als groep hebben samen met hen een brief opgesteld voor meneer Reinders, Didier Reinders, minister van Buitenlandse Zaken, met de vraag van alsjeblieft druk te leggen op het Egyptische regime om daar de mensenrechten beter te respecteren, om te zorgen dat de mensen een eerlijk proces kunnen krijgen en tegen de verdwijningen die jammer genoeg schering en inslag zijn. Mensen verdwijnen aan de straat, familie en vrienden weten niet waar ze zijn, dus het gaat daar echt niet goed momenteel in Egypte. Dus wij vragen aan onze minister om in onze naam daar in de maat van het mogelijk en ook vanuit Europa uiteraard druk te oefenen en liefst geen wapens meer te leveren, want nog in 2016 is er voor 2 miljard wapens geleverd aan Egypte. Dus daar zijn wij het allemaal niet mee eens. Dus onze brief die wij samen opgesteld hebben, kan iedereen ondertekenen. Sommigen zijn hem al aan het lezen. En wij gaan die in een collectieve omslag opsturen naar onze minister in de hoop dat hij voelt dat wij heel bezorgd zijn om de mensenrechten overal ter wereld, maar nu specifiek rond Egypte, omdat iemand van onze stad ons verteld heeft hoe het daar echt aan toe heeft. Ik geef heel kort het woord aan Sami, dan geeft hij het woord heel kort aan Sabri en dan beginnen we aan de quiz. Dank je wel. Goedenavond allemaal. Er zijn een paar mensen die mij kennen, die ik activiteiten gedaan met hun en ik wil ten eerste allemaal verwelkomen met onze quiz door Amnesty. Ik ga niet zo lang spreken, maar ik wil zeggen dat vandaag onze wereld allemaal gaat naar meer crisis en crisis, economiecrisis, mensenrechten crisis, ongerechtelijk crisis. Wat ik wou zeggen vandaag, dat ik wens
voor ons wereld allemaal beter te worden. Ik wou naar België niet komen, maar ik was verplicht naar hier te kunnen vliegen. Waarom? Want is er in onze wereld mensen die steun kregen door, ik weet niet, kapitalisme kun ik zeggen, of door politikanten, maar bestaat dictators vandaag in onze wereld die steun kregen door iemand anders. Ik wou vandaag door mijn brief, de brief dat mijn collega's hadden meegeholpen voor dat te schrijven, aan het ministerie van Buitenlandse Zaken vragen waarom een Egyptisch regime die dictators daar zo veel steun kregen voor onrechten, voor mensen aan de gevangen te brengen. Ik was geen moslimbroerhoed en mijn broer en mijn schoonbroer waren geen moslimbroerhoed. Maar iedereen die tegen het regime vandaag spreekt, wordt moslimbroerhoed en wordt terrorisme. Terrorisme bestaat door zoveel redenen, zoals ongerechten, zoals minder ontwikkelen, zoals armoede. Die zijn allemaal zaken die kan leiden naar terrorisme. Vandaag terrorisme moet verdwijnen, maar niet door wapens, maar wel door meer justitie. Ik wou dat iedereen zijn stem aan meegeven voor dit brief te tekenen en onze minister te zeggen stop met wapen te leveren aan dictatorsregime. Dat is mijn vraag en ik hoop dat iedereen kan mee akkoord zijn voor dit brief te gaan tekenen. Ik ga de micro laten passeren aan mijn vriend, die was al 28 maanden in de gevangenis. Met mijn broer en schoonbroer, die zijn nu sinds augustus 2014 in de gevangenis, zonder gerechtelijke beslissing. En mijn vriend was met hun voor 28 maanden in dezelfde gevangenis. Hij gaat zijn getuigenis vertellen, want wat komt op de media, dat is niet altijd waar. En niet altijd gelijk wat kunnen wij van de mensen zelf horen. Sowieso, ik wil jullie allemaal bedanken voor de steun dat kunnen wij door jullie krijgen. En ik geef mijn vriend Sabri voor zijn getuigenis te geven. Dank u. Hallo, goedenavond. Ik ben Sabri, ik ben 29 jaar. Ik woon in Namen, ik kom uit Egypte. Nee, spreek in Engels, excuse me because I can't speak Netherlands. So I'm just coming to speak about my suffers for a little bit duration to just explain what's happening right now in Egypt. At the beginning, I was under arrest for just 28 months in Egypt. I was enforced disappeared for just twice times, 16 days during April 2015 and last November when I was trying to travel to Belgium, the first tries to travel, they also kidnapped me from the airport and I was in something like La Zorli, a virtual place. They kidnapped the people and put them there without names, just you have number, you are handcuffed, blindfolded, and sitting down all the time. You can't do anything, even fleeting claims, you can't do that. So now the system doesn't care by anything. They doesn't hesitate to arrest a woman, just like what's happening with Zubayda mother. Zubayda is one of just Egyptian girl. She's simple Egyptian girl, but Zubayda had been kidnapped 7 months ago or something, and she gave birth after 9 months of releasing. So nobody knows that the boy belonged to who is his father. And at the end, her mother appeared on the media and said, I just need an explanation, where is my daughter? So they arrest her, simply. They doesn't care by anybody. They arrest everyone.
So that even in the prosecution, they took me to prosecution, and they made 3 cases for me without anything, just because maybe I joined a prosecution against the system or something like that. So the prosecutor, who have to be a man of law in Egypt, he forced me to sign on something I didn't say it. Just what's happening right now in Egypt. So in the jail, Human Rights Watch released a report about my jail. It's the high security jail over all Egypt, maybe over all Middle East. It's called Scorpion Jail. Human Rights Watch released a report. The subject of report is "We are in Tombs," and really they are very accurate when they choose that subject, because there the cell is like 7 square meters, and there is a hole in the middle of the cell, and maybe four persons inside that jail. That cell. So you can't imagine what's happening there. There is no light. Maybe if they like to make something good, they will put a lamp, but just for not permanent duration, but just for temporary action. So the torturing every day, the checkup every day, the grilling every day. They maybe force you to call yourself in a girl name. So say they doesn't care about you. So you are number there, and they said you are number. If you pass away anytime, we don't care about you. Okay. So now the system in Egypt is like Nazi. Okay. All right. So I'm just wanna explain that the system in Egypt is not like don't respect the minimum human rights. If they respect the animal rights, they will not do what they are doing now with the people in Egypt. Thank you. Dus mensen, gewoon om af te sluiten. Het gaat over deze brief, waar u dit symbooltje op ziet. Dus als u dat wilt ondertekenen, nu of straks in de pauze. En nu is het tijd voor de quiz.